Sei. Assim, ó, o bacalhau. Adesso video. YouTube video. Systeem op die stick, hè? Oké, laten we ons doen dan. Ik select mode, wat een mode. Multiplayer, ondersteun. Ja. Wat multiplayer hoor? Ja, goed gelijk hoor. Hoe heb ik het nog gespeeld? Ja. Maar Johnny, denk jij dat famous maakt 900.000 subscribers het? Huh? What? Johnny, denk jij is famous? Ja. Huh? Ja. En dat is stupid, dan je zoekt een manier gewoon om tijd te Steam nu, want dat is wel zie. Maar nu was het gebaat. We gaan voor ons allemaal van ons bad. Oh, zo kan. Huh? Ons bad is een klein eenmaal. Ja, zo ja. Ja. Ja, ons bad is toch grappig. Hey John, die games zijn eigenlijk bijna makkelijker. Nee. Ja. Hij is bijna makkelijker. Dat ik heb al. Ben je daar John, hè? Experience, content, flashing. Je maakt een poes, man. Hij wordt gezond, maar ga ik eens kijken, doe daar. Nou, dat is. Ja, Sam, como você come, seu pai? Wat dan? Ah, wat is dat? Dat is een body. Ué, pica-pão. Ja, dat is body. Ja, hè? Ah, oké, não. Wat dan? Het is een lijn. Wat voor een voor de What the fuck? Dat is een beetje weird. En is er een nauwklep niet? Altijd, altijd, hè? Hm? Wat leuk. Zoek voor jou. Dat is die body. Ik denk eigenlijk is niet zo'n belinga zijn. Fuck. Wat, dat krijg je. Hoe mogen je dit jaren, boy? Oké. Die bag is start. Find something to eat. Die zijn. Toen heb je door de gevoel. I'm not just a video, ja.